In een kinderthuis heb ik eigenlijk tot mijn 18e gezeten met wisselende pauzen van pleeggezin. Ik was erg rebels. Ik wist het allemaal, dus ik ging allerlei dingen doen. Wat je eigenlijk niet hoort te doen. Dus zo kwam ik ook een verkeerde man tegen. Ik had dus wel heel erg last van minderwaardigheidscomplex. Van ja, hè, je bent ook niet veel meer als een deurmat. Vond ik dus ook niet raar om dat te denken, want dat werd ook continu tegen mij gezegd zo. Ik geloof in liefde, omdat ik heb gemerkt in mijn leven dat liefde ook pijn kan doen. Ik heb gemerkt dat God beschadigde mensen wil herstellen. Daarom geloof ik in liefde, want God is liefde. God wil alleen maar liefde geven. En het zal door processen heen gaan, het zal door lagen heen gaan. Je zal huilen en smeken en van alles doen. Maar op een gegeven moment kom je bij een punt van, ja, ik omarm het. Weet je, Gods liefde voor mij is gewoon een yes. Gewoon, daarmee mag ik de dag mee beginnen. Hij maakt mij helemaal heel compleet en totaal gewoon gelukkig. Het maakt niet uit, ook al heb je een baaldag. God, die is er gewoon, weet je wel. En hij laat zich ook een heleboel kleine dingetjes zien en openbaren. En dan denk ik, wauw, wat hebben we toch geweldige God. Echt. Ik ben Marianne Lassen en ik geloof in liefde.